De Mediatheek is de plek waar je alle bestanden vindt nadat je ze hebt toegevoegd. Je vindt hier ook extra content-gebaseerde plugins, zoals YouTube. Maak een map aan door hier met de rechtermuisknop te klikken. Je ziet dan de juiste knop verschijnen. Als je een gloednieuwe map hebt, kun je gewoon op bestanden uploaden klikken. Als er al een bestand is, kun je met behulp van de rechtermuisknop nog een bestand uploaden. Een andere makkelijke manier om bestanden te uploaden is door gebruik te maken van de drag-and-drop functionaliteit. Zodra je deze bestanden hebt, kun je je eigen dia's maken.